bezuiniging ta un reto grandi, bijvoorbeeld boting lo que nós chamamos systeeminterventies que requerir diepte-investeringen, pero non necessariamente bezuinigingen te affecta kwaliteit. Por isso te affecta quantiteit die zorg. Dus zij toch dat diferente. Bijvoorbeeld kwaliteit die nos dokter dan ta queda. Dus nós temos tour confiança com a qualidade de zorg te gewaarborgd. Lo que te passa tá tem hobby, lo que nós chamamos overbodige zorg, dus frivole zorg. Zorg que não é necessário. Bambisa com overvraag naar certo test que não é necessário. Certo medicijnen que não é necessário. Certo behandelingen que não é necessário. Dus uitdaging ta para mais kritisch kijk patiënt mister. E zij ta doelmatigheid. E nang boting certo instrumenten nang ku AZV ta implementar e conjunto cultuur e stakeholders van nos to mais kritisch e também educativo na patiënt para kiko dat necessario. Bijvoorbeeld, zie je bij de huisdokter en aantes wordt er ik wil van top tot teen bekeken worden. De huisarts die ora tarea para guia de patiënt van nou wat is er eigenlijk echt nodig para nos passo per passo wak kon nos pojeren naar een juiste diagnose zien order een batterij die in Amerika $1 million check-up. Those things dat inefficiënt en niet nodig. Dat moet eruit. Inefficiencies. Je ziet ons de kita inefficiencies nos loting plaken, maar correcte zorg en zorg kunnen ons mister. Met de volgende wat je zei, pero ora com papa die sieta gaat ten koste van de kwaliteit van de zorg. Mieke men een voorbeeld, kusi einde te worden bezuinigd riba personeel ko ainda não está bezuinigd in salaris, é zeker men ko die outra banda instância não tem ko veel aan gaten ei. En de zij daarbij ten koste van mensen portar ko hende nang ta hayele ding tijd, ko ora ko ting menos hende pa ayuda persona na de ora ei zij ziet te zorgen voor ko bambisa zorg te worden die lei. Je zij ziet te gaat ten koste van de kwaliteit van de zorg. Sowieso, bezuiniging, lo que senhor está referindo a jeta, nós temos even rauw gezegd, kaasschaaf. Zij ta spagaat, kun nos gaan ons confrontar com Hollanda imponie van je moet onmiddellijk acuut bezuinigen. Ik denk een absoluut getal. Ainda, ja, nos nota helemaal nota duidelijk waar dat vandaan komt. Pero Allah. Pero zij nota kita afoko constant dit isaki. Full het thema aki. Toer instrumenten non konos bezig te gaan door die budget. Juist pa purba kita kaasschaaf mas tanto possible. Dus si bota efficiënt, bopo kita kinang. Pero o meester bira mais efficiënt. Dus toer instrumenten kunnen nos azet in monitoringsystemen, spiegelinformatie die laboratoria versus wat er gevraagd wordt. Kijk wat dat necessario. Is zij dat doen naar ruimte, pa bopor kita ora bezuiniging in harde kaasschaaf. Dus het wordt stapsgewijs meegenomen. Ora tem uma ideia aan de hand die projecten que passam a compreender structureel gezien minste worden aangepast, uiteraard. Pero ora con larga ora lo dura passou onze voorwaarden é verdade tá bezuinigingen aqui ora op korte termijn te worden bezuinigd riba personeel bijvoorbeeld of kosten die zij con larga sagi podura prometo nos pomira eigenlijk resultaten die het project na aqui. Ja, tá mirando resultaten caba, nós está rapportar também na VWS e na CAFT e na TWO. Dus nós tem tour instrumenten nang ting online item die bezuiniging. E cada vez wordt er ook een tiki mas inloop. Je zei te worden doorgerekend en dergelijke. Overigens, er wordt bezuinigd. Ik kaasschaaf tariba in zorginstellingen. Hè? Ja. Dus 5,5%, zoals senhor dat bisa personeel. Dat is een andere lezing. Hè? Dus het gaat over de instelling die wordt gekorta. Je hoort een instelling mis te waak onder aan te busquet.